Volkerak Noord, heen te 2. Volkerak Zuid, luistert. Wij willen graag door de sluis naar noorderkant. We gaan maar naar de middensluis. Ja, dank u. Wij geven nu praktisch onderwijs voor de zeevaart op mbo-niveau. Ik ga nu de sluis in bij Volkerak. Bij Zeeland daar in de buurt. Innovatie is heel belangrijk. We hebben heel veel uitdagingen in de zeevaart. Denk aan de uitstoot, denk aan nieuwe visserijtechnieken, windmolenparken. Daar gaan wij met de jongens en meiden nu al mee aan de slag. Wat de regio-deal hier vooral heeft gebracht, is dat er beweging is gekomen. In Noordelijk Flevoland zijn we afhankelijk van bijvoorbeeld de visserijsector. Prachtige sector, maar staat wel onder druk. We hebben te maken met vergrijzing, een redelijk eenzijdige economie. Terwijl we wel een prachtig gebied hebben met heel veel mogelijkheden. En juist met die regio-deal proberen we dat te stimuleren. Je krijgt een tekening, een opdracht. Dit stuk heb ik eruit gesneden en dan ben ik er nu weer aan inzet. Nou, als je bijvoorbeeld je net kapot trekt, dan moet je wel gelijk weer gerepareerd worden. Je wil gelijk weer verder vissen, maar tijd kost geld. Het is mij verteld, papieren heb je nodig. Dus daarom haal ik ze maar en dan kan ik daarna de visserij. Voor de regio is het belangrijk dat mensen hier goed kunnen leven, wonen en werken. En het onderwijs draagt daarom bij. Nou, het bedrijfsleven gaf heel duidelijk aan voor bepaalde beroepsgroepen kunnen wij de mensen niet vinden en worden ze ook niet voldoende opgeleid. Dus een duidelijke vraag aan het onderwijs, ga ons hierbij helpen, want wij hebben deze mensen nodig. Nou, wij zijn Brevoort Marine. We zijn een bedrijf wat gespecialiseerd is in het doen van hydrografisch onderzoek. Wij brengen eigenlijk het bodem in kaart. Daarvoor hebben we echt specialistische mensen nodig. En we zoeken ook aansluiting bij de scholen. En de regio-deal is iets wat ons enorm helpt om ook die aansluiting te vinden bij de scholen. We hopen zo ook de studenten, zeg maar, echt specifieke warmte maken ook voor het werk waar wij mee bezig zijn. Wij komen achter de Zagri, komen we ook de haven binnen. Zouden we ook nog een plekje voor ons hebben? We gaan de haven van Urk invaren. En dan gaan we zo rustig die kant op. Kijk, daar zie je Urk liggen. Deze school is sowieso wel belangrijk, want je hebt nog kans dat je bijvoorbeeld in Duitsland gaat varen, dus dan moet je Duits leren. Maar ook, hebben we het over de meetbrief. Nou ja, je moet weten hoeveel je kunt laden, hoeveel je in je schip hebt zitten. Het liefst wil ik met mijn vader beginnen. Dat zou ik het mooist vinden. Als ik als projectleider kijk naar dit project, dan zie ik dat wij nu aan de basis staan van een nieuwe generatie visserlui, een nieuwe generatie zeevarenden die kijken met een nieuwe bril. En dan mogen wij als onderwijs met state-of-the-art simulatoren bijvoorbeeld, mogen wij daaraan bijdragen.